Wat heb je net gedaan? Nou, we zijn lekker bezig geweest met bewegen op muziek. Iets wat ik in het begin helemaal niks vond. Ik vond het verschrikkelijk. Ik denk als daar maar geen opname van gemaakt wordt, want daar sta je echt voor schut. Maar langzaam voel ik dat heel veel ontspanning geeft. Het gekke is als je 's avonds hierna thuis komt, dat ik echt heel ontspannen ben. En dat is het voordeel wat er gewoon bij deze bewegingsaanpak zit. Ik sport er ook naast, maar ik heb hier meer voldoening mee dan met sporten in een sportschool. Dat vind ik heel bijzonder. Ja, dit geeft meer rust in mijn lichaam. Ik had 3 weken terug dat ik de dag daarna spierpijn had in mijn kuiten. En dat had ik nog nooit meegemaakt. Ik denk, hé, dat is toch wel heel gek dat je met dit soort bewegingen opeens spieren aanspant die je eigenlijk nooit gebruikt. Dacht ik eerst in het begin, nou, zou ik er wel aan beginnen, want het was zo eenvoudig, dacht ik. Maar het werd heel interessant, want na de eerste keer had ze me helemaal plat. Ik was helemaal stijf. Ik was helemaal stijf. Van de spieren, ja, en door langzamerhand ga je echt naar ontspanning toe. En dat is belangrijk. Ik ben dit gaan doen en ik zat erg in mijn eigen opgesloten. En dat geeft me toch een stukje vrijheid. Is het een goede beslissing geweest om mee te doen? Het is een goede beslissing geweest, ja. Ik had al heel lang last van pijn in mijn armen en in mijn rug. En ik ben het allemaal kwijt. Vanmorgen heb ik echt van 9 tot 12 lopen twijfelen om af te bellen. En nu ben ik blij dat ik geweest ben. Ik heb een paar dagen moeten stoppen met medicijnen vanwege een aantal onderzoeken. Ik ben gisteren begonnen met medicijnen. En daardoor heb ik eigenlijk al 1,5 dag vreselijke hoofdpijn, golven, chemisch zweet. En nu door dat bewegen is die zweet eigenlijk goed op gang gekomen, dat het eindelijk goed eruit is. Ik heb echt idee dat ik zo den douche dat het nare gevoel ook van me afspoelt. Ja, dat is fijn. Dus je kan ook een paar dagen wachten tot je het kwijt bent. Je kan het ook een uur, 1,5 uur bewegen, hè, en dat je het in één keer kwijt bent. Als je echt op zoek bent naar je eigen ruimte, waar is jouw ruimte? Waar kom je iemand tegen? Je mag in jouw ruimte komen. Ik geloof dat je een box aan hebt. Precies, een knipje en een balkje. Hé, je wil ook je box aan hebben. Je mag hem ook mag gebruiken. Je gaat er naartoe. En op een bepaald moment kom je in een bepaald ritme op de muziek, met bepaalde bewegingen. En geleidelijk aan ga je toch, kom je toch wat los en dan ga je automatisch, inderdaad, werkt het heel, heel erg ontspannend. Ik was er snel bij. Ik werd meteen gedotterd in het Onze Lieve Vrouw gasthuis. En in het begin ben je onzeker. Er is iets gebeurd met je wat je niet kan besturen, wat je overkomt. En daar moet je aan werken. En daar heeft deze cursus, deze workshop, heeft daar behoorlijk toe bijgedragen. Je gaat toch grenzen opzoeken die, waarvan je eerst dacht van, nou, dat gaat me niet meer lukken. Maar dat schijnt dan toch te kunnen en dat geeft weer meer zelfvertrouwen. Ja. Hier, mooi. Samen. Maar iets om te focussen. Je laat je armen naar de sling.
Gina. Je kunt je gezicht focussen naar de buur. Af en toe maar even rust. Moet ik af en toe ook eventjes mij inhouden. Ja. Nou ja, dan voel je zelf weer dat je weer meegaat. Je hebt nu ook een jasje uitgedaan. En je bent alles ben je weer aan het oppakken.